Ik ben Marie en mijn start-up is MyAddon. MyAddon die maakt hulpmiddelen voor orthopedische producten. Designen, ontwikkelen, verbeteren voor de seniorenmarkt. In de markt van de seniorenmarkt en de orthopedische producten is het verschrikkelijk eigenlijk hoe grijs alles is. Wat mij enorm boeit is haar passie, haar gedrevenheid. MyAddon is een ideeëntank, dus we gaan eigenlijk ideeën gaan verschaffen. En ik vind dat mooiheid is een democratisch recht en zij gaat eraan werken. Leuke kleuren of leuke materialen, die kunnen er heel veel aan doen. De mentoren van de Birdhouse, zij hebben ongelooflijk veel ervaring. Alle vragen die ik heb, kunnen zij wel zeker hun mening en hun visie bij delen. Iedereen wil er heel graag bij zijn. Natuurlijk, Birdhouse, een fantastisch initiatief. En dan uitreiking. En dan riepen ze MyAddon. En ik wist gewoon niet wat er mij overkwam. Ik denk dat daar een gigantische opportuniteit ligt.